Ja! Ja, even een tipje. Heel netjes, heel netjes, heel netjes. En ja, hier gaat het ik nou op. Even een applaus voor de ja. Kom maar even de bel. Dat een been in het lichtje even aan. Hier alles van in weer. Maar dat is ook wel een doel. Ja, dat is een foto. Op de top. Ja, van 1 ja. Ja, oké. Get nou, dat je nou weg zo. Ja, maar daar is het niet, hè. Get naar buiten, tegen. Hoppa, dat is de zaakje. Nu gaat het komen, die komt erachter. Klaar. Wat kunnen we hier? Ik ga het hier gewoon meer daar. Nou, dat is nog wel vragen gedaan. Kees. Ja, jongens. Ja, Kees. Ja, dit is dan weg. Dat is het niet anders worden. Oh ja? En valt iedereen. Ja. Daarom de vrouw. Dus de voorzitter van de vrouw nou. Die valt iedereen. Ja, dat vind ik ook wel. Ja. Nee. Heel hard. Ja, dat is het niet. Wie behaalt te willen, hè? Ja, dat is wel. Hard en hard. Jongen, maak je er wat aan. Je hebt een beetje al liggen, hier nog hier. Die valt iedereen. Ik vind het leven, dit is aardig. Ja. Goed. Hoe was het even met horen van dat ik Die valt iedereen. dit dat komt nog maar heel erg in, want het komt veel te lang. Sorry, net te zien. Je dat gaat zien. Dit is niet van jou, hè? Maar dat is de eerste 5 jaar, ja. Heel goed gedaan. Ja, dat is kort klaar hoor. De samen te doen nog. Dat is niet per jongens. Dit parkeren op daar jongens. Dat is mooi voor dit hè. Ik denk dat het nog niet zo raar is. Dat is klaar hoor hier zo doen wordt hè. En toen had ik een... Nou, hoe lang jaar toch? Nou, hop, ik zing het. Je valt iedereen. Ja,
gebäst. Ja, men det hade ingen. Ska jag vara vidring? Ja, nej. Vidring. Det är så bra med mycket. Kom en brek, hè? Klaar? Fietsen. Lägg ner mig. Det är nog när det är att jag går där. Ja, men det är så bra. Det var helt fint. Han får gå taget nu. Taget. Nu ska hon sätta taget. Absolut. Taget. Jas verstaan. Ja, nog wat. Lägg ett väl. Helder niet van. Helder op. Nou, Michel, wat? Ja,
heel knap, heel knap, heel knap. Ja, heel erg. Heel mooi. Weer? Ja, maar dat is weer van jongen. Niet mooie. Ja, hard al. Dat laatste tikje. Kom op,